Wanneer Helena de directeur, Bram de Vries, zag hulen voor zijn medewerkers, vergiffenis vragen voor jaren van vernedering, wist ze dat haar missie geslaagd was, maar ze had nooit kunnen vermoeden dat dit moment, De regen kletterde tegen de ramen van de 23ste verdieping van het kantoorgebouw de Vries en Partners toen Helena Vermeer 52 jaar oud de lift instapte met een dienblad vol koffie. Haar grijze haar zat in een eenvoudige not en haar donkerblauwe schoonmaakuniform vertoonde al sporen van een lange werkdag. Het was bijna middernacht, het uur waarop ze koffie serveerde aan de executives die laat bleven werken, een gebaar dat ze uit eigen beweging had geïntroduceerd, zonder dat iemand haar erom had gevraagd. Helena werkte al 15 jaar in dit gebouw. Ze was begonnen als schoonmaakster vlak nadat ze weduwe was geworden, toen ze haar 2 tienerkinderen alleen moest onderhouden. In de loop der jaren had haar toewijding en ook voor detail haar een promotie opgeleverd tot supervisor van de nachtploeg, verantwoordelijk voor het coördineren van het schoonmaak- en onderhoudsteam. Maar wat haar echt onderscheidde was haar vermogen om verder te kijken dan de oppervlakte, om te zien wanneer iemand een vriendelijk woord nodig had of gewoon gezien wilde worden als mens. Op die specifieke avond zag Helena nog een licht branden in het directiekantoor. Bram de Vries, erfgenaam van het zakelijke imperium dat zijn vader had opgebouwd, zat gebogen over papieren, met de telefoon aan zijn oor geklemd. Op 45-jarige leeftijd leidde hij het bedrijf met een ijzeren hand, bekend om zijn ongeduld en de manier waarop hij medewerkers behandelde als nummers in een spreadsheet. Helena had talloze keren zijn woede aanvallen, snelle ontslagen en publieke vernederingen meegemaakt, die mensen in tranen achterlieten. Ze klopte zachtjes op de glazen deur. Bram maakte een ongeduldig gebaar dat ze binnen moest komen, zonder zijn ogen van de documenten af te halen. Helena zette de kop koffie op de tafel, vlak bij hem, toen een harde windvlaag het gebouw deed schudden. De kleine schommeling was genoeg om de koffie over een aantal belangrijke papieren te laten morsen. U benul. Bram explodeerde, abrupt opspringend. Kijk wat u gedaan hebt. Deze contracten zijn miljoenen waard. Heeft u enig idee van de schade die u veroorzaakt hebt? Helena, onverstoorbaar, pakte een aantal servetten die ze altijd in haar zak had en begon zorgvuldig de papieren af te drogen. Mijn excuses, meneer de Vries, ik regel meteen nieuwe kopieën. Ik ken iemand bij een drukkerij die 24 uur per dag werkt. Ik wil uw excuses niet. Bram bleef schreeuwen, de aandacht trekkend van andere medewerkers die nog op de verdieping waren. Ik wil dat u ontslagen wordt. 16 jaar werk rechtvaardigen deze nalatigheid niet. 15 jaar, corrigeerde Helena zachtjes, terwijl ze verder schoonmaakte. En het was geen nalatigheid, meneer de Vries, het was een ongeluk. Ongelukken overkomen ons allemaal. De kalmte in Helena's stem maakte Bram nog bozer. Hij was gewend dat mensen beefden voor zijn uitbarstingen, dat ze kruipend om vergiffenis vroegen. U bent ontslagen, ik wil dat u nu meteen weggaat. Helena stopte met schoonmaken en keek hem recht in de ogen. Voor een moment was het kantoor stil, afgezien van het geluid van de regen. Meneer de Vries, zei ze met een stevige maar vriendelijke stem, schreeuwt u naar mij, omdat ik koffie heb gemorst op papieren, die opnieuw kunnen worden afgedrukt, of omdat u iets tegenkomt dat u niet kunt beheersen. De vraag overviel Bram. Hij opende zijn mond om door te gaan met schreeuwen, maar iets in Helena's serene blik deed hem aarzelen.
Het was alsof ze door de façade van macht heen kon kijken die hij in de loop der jaren had opgebouwd. Dat gaat u niet aan, mompelde hij, maar zonder de vroegere overtuiging. U heeft gelijk, stemde Helena in, terwijl ze verder ging met het schoonmaken van de papieren. Maar soms helpt het om te praten met iemand die niets te verliezen of te winnen heeft bij onze situatie. Iemand die gewoon om ons geeft. Bram bleef staan, kijkend naar de vrouw die weg zou moeten rennen en huilen, maar die daar bleef, zijn documenten behandelend met dezelfde zorg waarmee ze waarschijnlijk alles in haar leven behandelde. Waarom bent u niet bang? Vroeg hij, oprecht verward. Helena glimlachte voor het eerst die avond. Omdat ik al slechtere dingen heb meegemaakt dan het verliezen van een baan, meneer de Vries. En omdat ik pijn herken wanneer ik die zie. Op dat moment scheurde er iets in Brams emotionele panzer. Hij ging weer zitten, plotseling ouder en vermoeid lijkend. Helena maakte schoon en maakte zich klaar om te vertrekken, maar hij riep haar. Helena, zei hij, haar naam voor het eerst in 15 jaar gebruikend. Waarom bent u nog steeds hier? Waarom bent u niet weggejaagd? Ze draaide zich om, nog steeds de natte servetten vasthoudend. Omdat ik mijn man op 42-jarige leeftijd aan kanker heb zien sterven, meneer de Vries. Ik zorgde 2 jaar voor hem, zag een goede en sterke man veranderen in een schaduw. En ik leerde dat de woede die we voelen niet gaat over de mensen om ons heen. Het gaat over onze machteloosheid tegenover wat we niet kunnen beheersen. Bram voelde zich alsof hij door een bliksemschicht was getroffen. Helena vervolgde, ik weet ook dat u uw moeder vorige maand verloor. Ik las het in de krant. En dat uw dochter al 2 jaar niet meer met u praat. Ik kan me voorstellen hoe moeilijk het moet zijn om een bedrijf te leiden, voor uw zieke vader te zorgen en tegelijkertijd met eenzaamheid om te gaan. Hoe weet u dat? Vroeg Bram, zijn stem bijna een fluistering. Omdat ik aandacht besteed aan mensen, meneer de Vries. Dat is wat ik doe. De afgelopen maanden heb ik gemerkt dat u vroeger komt, later weggaat, en dat uw handen trillen als u denkt dat niemand kijkt. Ik merkte op dat u de lunch niet eet die voor u besteld wordt, en dat u een foto van uw dochter in uw lade heeft, niet op uw bureau. Bram zweeg een lang moment. Toen hij eindelijk sprak, klonk zijn stem anders menselijker. U zou dit niet moeten weten. Dat moest niet, stemde Helena in. Maar als je zoveel tijd op een plek doorbrengt, leer je de mensen kennen, ook al weten ze niet dat ze gekend worden. Die avond ontsloeg Bram Helena niet. Sterker nog, hij praatte nog een uur met haar door, en ontdekte voor het eerst in jaren wat het betekende om een echt gesprek te voeren. Helena vertelde over haar kinderen, hoe ze 2 artsen had grootgebracht terwijl ze 3 banen had, en over het belang van het behandelen van elke persoon met waardigheid, ongeacht hun sociale positie. De dagen erna waren vreemd. Bram merkte dat hij uitkeek naar het moment dat Helena kwam om zijn kantoor schoon te maken. Hij begon aandacht te besteden aan hoe ze andere medewerkers behandelde, altijd met respect, altijd bereid om te helpen, altijd het beste in mensen ziende. Hij observeerde hoe de beveiligers lachten als ze langsliep, hoe de receptionistes snoep voor haar bewaard hielden, en hoe zelfs de meest strenge executives hun toon verzachten als ze met Helena spraken. Als je deze verhalen over menselijke transformatie volgt en meer ontroerende verslagen zoals deze wilt blijven ontvangen, die laten zien hoe kleine gebaren hele levens kunnen veranderen, abonneer je dan nu op het kanaal. Elk verhaal dat we delen is een venster om onze eigen menselijkheid beter te begrijpen en de buitengewone kracht van empathie te ontdekken. Een week na het incident met de koffie nam Bram een beslissing die iedereen verraste. Hij riep een vergadering bijeen met alle medewerkers van het bedrijf, van executives tot schoonmaakpersoneel. In de grote auditorium van het bedrijf verzamelden zich meer dan 200 mensen,
nieuwsgierig en ongerust. De afgelopen dagen begon Bram, zijn stem weergalmde door de microfoon, ben ik gedwongen geweest om enkele ongemakkelijke waarheden onder ogen te zien over mezelf en over hoe ik dit bedrijf leid. Hij pauzeerde zoekend naar Helena in de menigte. Toen hij haar vond, gaf ze hem een klein bemoedigend knikje. 15 jaar lang heeft een medewerkster van dit bedrijf leiderschapskwaliteiten getoond die ik nooit heb kunnen ontwikkelen. Zij leidt door het voorbeeld, behandelt iedereen met waardigheid en heeft een buitengewone capaciteit om het potentieel in mensen te zien. Bram haalde diep adem. Haar naam is Helena Vermeer en ik zou graag willen dat zij met ons deelt wat waarlijk leiderschap betekent. Het auditorium werd stil. Helena, verrast, stond langzaam op. Sommige medewerkers fluisterden, verward om te zien dat de schoonmaakster door haar notoire onbuigzame baas naar het podium werd geroepen. Meneer de Vries, zei Helena toen ze bij de microfoon aankwam, ik weet niet of ik de juiste persoon ben om over leiderschap te spreken. Maar ik kan wel over iets praten wat ik in mijn leven geleerd heb. We dragen allemaal geheime pijn en angsten. Het verschil tussen iemand die bruggen bouwt en iemand die muren bouwt, zit in hoe we ervoor kiezen om met die pijn om te gaan. Ze keek naar het publiek, bekende gezichten van mensen die ze tafels zag schoonmaken, die ze op de gang begroette, die ze kende bij de naam van hun kinderen. Toen mijn man stierf, was ik heel boos, boos op de wereld, op God, op mensen die nog steeds hun gezin intact hadden. Maar ik ontdekte dat het dragen van die boosheid als het dragen van gloeiende kolen was in afwachting om ze op iemand te gooien. Ik was de enige die me verbrandde. Bram observeerde gefascineerd door de manier waarop Helena de aandacht wist te grijpen van mensen die hij nooit echt had kunnen bereiken. Op 1 dag. Verwol de zee. Kwam mijn jongste zoon die 16 was, thuis en zei, Mam, je bent zo bezig met de wereld houden dat je vergeet erin te leven. Toon, begreep ik dat ik een keuze moest maken. Ik kon de pijn me laten, verharden of me laten leren om meer mededogen te hebben. Helena pauzeerde, haar ogen zwierven over de aandachtige gezichten. Ik koos voor mededogen. En ik ontdekte dat wanneer we mensen behandelen als compleet mensen, met hun pijn, dromen, angsten en hoop, ze reageren op een manier die geen opgelegde autoriteit kan uitlokken. Een medewerker van de financiële afdeling stak zijn hand op. Helena, hoe lukt het je om die houding te behouden? Zelfs als mensen niet aardig tegen je zijn. Helena glimlachte. Marcus, herinner je je toen je vrouw vorig jaar chemotherapie onderging? Je kwam hier 's morgens aan met rode ogen, geïrriteerd door iedereen, ongeduldig met alles. Ik wist dat het niet over ons ging, het ging over jouw pijn, jouw angst, jouw gevoel van machteloosheid. Dus liet ik een extra sterke koffie op je bureau staan en een briefje waarin ik zei dat ik voor jullie hoopte. Marcus knikte, zichtbaar ontroerd. Ik ben dat nooit vergeten. In die dagen waren jouw koffie en jouw woorden het enige wat me de kracht gaf om door te gaan. Dat is het, zei Helena. Wanneer we begrijpen dat het gedrag van mensen zelden over ons gaat, wordt het makkelijker om met vriendelijkheid te reageren, in plaats van met boosheid. Bram observeerde de transformatie in de atmosfeer. Mensen die normaal gesproken oogcontact vermeden keken elkaar aan, glimlachten, sommigen helden zelfs stilletjes. Helena had in 20 minuten bereikt wat hij in 15 jaar niet had bereikt, die mensen zich gezien, gewaardeerd en menselijk laten voelen. Helena, zei Bram, de microfoon weer ter hand nemend, je noemde dat je voor mededogen koos na een grote pijn. Maar wat als de persoon die mededogen nodig heeft, moeilijk te beminnen is? Helena keek hem recht aan, en Bram wist dat ze begreep dat hij over zichzelf sprak. Meneer de Vries, de mensen die het moeilijkst te beminnen zijn, hebben meestal het meest liefde nodig. Wanneer iemand vreed is,
is dat meestal omdat hij veel angst of veel pijn heeft. Dat rechtvaardigt het gedrag niet, maar het verklaart het wel. Ze draaide zich naar het publiek. We zijn allemaal wel eens de moeilijke persoon geweest in het leven van iemand anders. We hebben allemaal wel eens anderen gekwetst, toen we leden. De vraag is, wat voor soort persoon willen we zijn, als iemand dat doormaakt? Een receptioniste Carla stak verlegen haar hand op. Helena, maar wat als de persoon geen hulp wil? Wat als hij vreed blijft, zelfs als je probeert aardig te zijn? Carla, vriendelijkheid gaat niet over het veranderen van mensen. Het gaat erom dat je jezelf niet laat veranderen. Wanneer we kiezen voor vriendelijkheid, beschermen we onze eigen menselijkheid. En soms creëert die consistentie en veiligheid die de ander uiteindelijk de ruimte geeft om zijn schild neer te leggen. Bram voelde zich alsof hij zijn eigen reis zag beschreven worden. Wekenlang, na dat eerste gesprek, bleef Helena hem met dezelfde respectvolle vriendelijkheid behandelen, zelfs toen hij nog steeds uitbarstingen van woede of momenten van ongeduld had. Ze reageerde nooit, nam nooit wraak, maakte nooit sarcastische opmerkingen. Ze bleef gewoon zichzelf. En langzaam, bijna onmerkbaar, begon Bram te veranderen. Hij begon er bijna te denken voordat hij tegen iemand schreeuwde. Hij begon op te merken wanneer medewerkers bezorgd of verdrietig leken. Hij begon te vragen, hoe gaat het met je? En wachtte echt op het antwoord. Ik wil iets met jullie delen, zei Bram. Zijn stem trilde lichtjes. 3 weken geleden schreeuwde ik tegen Helena vanwege een stom ongelukje. Ik stond op het punt haar te ontslaan, omdat ze koffie over mijn papieren had gemorst. Maar ze deed iets wat niemand ooit met me had gedaan. In plaats van zich te verdedigen of terug te vechten, vroeg ze me waarom ik eigenlijk zo boos was. De zaal was doodstil, en ik realiseerde me dat ik niet boos op haar was. Ik was boos op mezelf, boos omdat ik mijn moeder verloren had, zonder ooit te hebben gezegd dat ik van haar hield. Boos omdat ik een dochter heb die niet met me wil praten, omdat ik een vreselijke vader ben geweest. Boos omdat ik een financieel succesvol, maar emotioneel giftig bedrijf had opgebouwd. Bram pauzeerde, schraapte zijn keel. Helena heeft me geleerd dat echt leiderschap niet voortkomt uit de angst die we opleggen, maar uit het voorbeeld dat we geven. Niet uit de autoriteit die we opeisen, maar uit het vertrouwen dat we opbouwen. Hij keek Helena recht aan. 15 jaar lang bent u de echte leider van dit bedrijf geweest. U heeft een cultuur van zorg en respect gecreëerd in uw sector die ik nooit in de mijne heb kunnen creëren. U kent de namen van de kinderen van mensen, u herinnert zich verjaardagen, u merkt op wanneer iemand het moeilijk heeft. Sandra, een van de financieel analisten, stak haar hand op. Meneer de Vries, dit is allemaal heel mooi, maar hoe weten we dat dit niet alleen maar een speech is? Hoe weten we dat de dingen echt gaan veranderen? De vraag was direct en uitdagend, precies het soort vraag dat Bram vroeger tot uitbarsting zou brengen. Maar hij haalde diep adem en glimlachte. Sandra, u heeft alle recht om sceptisch te zijn. Woorden zijn makkelijk, daarom wil ik een aantal concreet veranderingen aankondigen. Bram pakte een vel papier. Ten eerste, we implementeren een reverse mentoring programma, waarbij medewerkers zoals Helena managers en executives zullen coachen over empathisch leiderschap. Ten tweede, we creëren een noodfonds voor medewerkers die persoonlijke moeilijkheden doormaken, medisch, familiaal of financieel. Ten derde, we zullen maandelijkse vergaderingen houden, waar elke medewerker zorgen rechtstreeks aan het management kan voorleggen, zonder angst voor represailles. Hij pauzeerde. En ten vierde, ik ga in therapie, omdat ik me realiseer dat ik anderen niet kan leiden, als ik mezelf niet kan leiden. De zaal was even stil, en toen begon het applaus. Het was geen beleefd of verplicht applaus, het was oprecht, emotioneel. Sommige mensen huilden openlijk. Helena naderde de microfoon opnieuw. Meneer de Vries,
mag ik nog iets zeggen? Bram knikte, moed is niet het nooit hebben van angst. Moed is angst hebben, en toch het juiste doen. Wat u vandaag doet, uzelf blootgeven, verantwoordelijkheid nemen, zich inzetten voor verandering. Dat is ware moed. In de maanden die volgden, was de transformatie in het bedrijf opmerkelijk. Bram hield al zijn beloften na. Het reverse mentoring programma werd een model dat door andere bedrijven werd bestudeerd. Het noodfonds hielp tientallen gezinnen. De maandelijkse vergaderingen creëerden een echt communicatiekanaal tussen alle hiërarchische niveaus. Maar de grootste verandering was in Bram. Hij begon vroeger te komen, niet om medewerkers te intimideren, maar om mensen persoonlijk te begroeten. Hij leerde de namen van alle medewerkers kennen, vroeg naar hun gezinnen, herinnerde zich belangrijke data. Wanneer iemand een fout maakte, in plaats van te schreeuwen, vroeg hij, hoe kunnen we dit samen oplossen? 6 maanden na die vergadering kreeg Bram een telefoontje dat alles zou veranderen. Het was zijn dochter Marina, met wie hij al 2 jaar niet had gesproken. Papa, zei ze haar stem aarzelend, ik zag een artikel in de krant over de veranderingen in je bedrijf. Een medewerkster genaamd Helena gaf een interview over empathisch leiderschap en noemde je. Ze zei dat je in therapie bent en je best doet om een beter mens te worden. Bram voelde zijn ogen vol lopen met tranen. Marina, papa, je hebt me erg gekwetst. Jarenlang behandelde je mij als een project dat perfect moest zijn, niet als je dochter. Maar als je echt aan het veranderen bent, dan wil ik graag proberen om te praten. Ze ontmoeten elkaar in een klein stil café. Marina, nu 28 en leerkracht van kinderen met speciale behoeften, was een jongere, vriendelijkere versie van de moeder die Bram had verloren. 2 uur lang praten ze echt praten, voor het eerst in tientallen jaren. Papa, wat is er gebeurd? Je lijkt een ander mens, zei Marina. Bram vertelde over Helena, over de gemorst koffie, over hoe een vrouw die hij 15 jaar lang had onderschat zijn grootste leermeester was geworden. Ze heeft me geleerd dat kracht niet gaat over het controleren van anderen. Het gaat erom jezelf goed genoeg te kennen om te kiezen hoe je reageert. Marina glimlachte door haar tranen. Het lijkt erop dat je eindelijk een mentor hebt gevonden die bij je past. Meer dan een mentor, zei Bram. Ze heeft me geleerd dat leiderschap dienstbaarheid is. Dat echte autoriteit voortkomt uit het vertrouwen dat we opbouwen, niet uit de angst die we opleggen. Dat het echt kennen van mensen, hun pijn, dromen, angsten, de enige manier is om echt te leiden. 3 maanden later, op het eindejaarsfeest van het bedrijf, hield Bram een laatste toespraak over die periode van transformatie. Helena zat op de eerste rij, trots glimlachend als een moeder die haar kind ziet afstuderen. 1 jaar geleden, begon Bram, dacht ik dat leiderschap ging over het slimste, het sterkste, het meest intimiderende persoon in de kamer zijn. Ik ontdekte dat ik volledig verkeerd zat. Leiderschap gaat over het meest menselijke persoon in de kamer zijn. Hij keek naar Helena. Helena, je hebt me geleerd dat wanneer we mensen zien, echt zien, met hun complexiteit, worstelingen en potentieel, ze in staat zijn tot buitengewone dingen. Niet omdat we ze dwingen, maar omdat we ze inspireren. De medewerkers stonden op in een ovatie die 5 minuten duurde. Maar het meest emotionele moment kwam toen Bram van het podium kwam en voor iedereen Helena omhelsde. Dankjewel, fluisterde hij. Voor het niet opgeven van Muljonair. Ik mezelf had opgegeven. Helena glimlacht. Haar ogen schitterden. Bram, je had die persoon altijd al in je had alleen iemand nodig die eerst in geloofde. En zo werd in gemorst, kopje koffie, de katalysator voor een van de mooiste transformaties die het bedrijf ooit had meegemaakt. Niet omdat het rollen of structuren veranderde, maar omdat het harten veranderde.
Omdat een eenvoudige vrouw met een diepe wijsheid over de menselijke natuur liet zien dat de ware revolutie niet plaatsvindt met geschreeuw of opgelekte regels, maar met consistente vriendelijkheid die langzaam de meest stugge verdediging smelt en de menselijkheid onthult die wij allemaal in ons dragen. Helena bleef bij het bedrijf werken, maar nu niet alleen als schoonmaakster, maar als consultant menselijke relaties. Bram herbouwde zijn relatie met Marina en werd de liefdevolle opa die hij altijd al had willen zijn. En elke keer als iemand Helena vroeg naar het geheim van de transformatie, antwoordde ze met haar eenvoudige en diepe wijsheid: we redden de wereld niet door mensen te veranderen. We redden de wereld door mensen te zien, echt te zien, en hen toe te laten zich te herinneren wie ze van binnen altijd al zijn geweest.